We leiden hier in de club duikers op vanaf het 1-sternsbrevet tot en met het instructeursbrevet. Volledig autonoom. Dus de opleiding en de examinering gebeurt hier in de club. En je ervaring in het duiken, wat is je ervaring met het duiken? Narwal bestaat 32 jaar en toen dook ik 5 jaar in België in de club van de Belgische Marine in Oostende, Navy Diving Team. Toen ben ik bij Narwal gekomen. En intussen is daar al jarenlang een club van 50 man. Met veel plezier onder elkaar. Veel duiken in Zeeland, veel duiken op de Noordzee. Met een machtig mooie club. En één grote vriendenclub onder elkaar. Dan draai je in je nek. Dan doe je echt die set uit. Helemaal je set af. En dan doe je als buddybreden. Al je set eruit. Dan doe je om en om. Bijvoorbeeld Jeroen draait snijden vast. Je doet zelf je set uit. Daniela die ligt er zeker een meter vandaan. Zou je gevaarlijk aan de duikclub zijn aan het duiken? Het gevaarlijke aan duiken, dat is in principe als je duikt zoals je het geleerd, is er totaal niks gevaarlijks aan. Maar het probleem is altijd een klein beetje het haantjesgedrag, zeggen wij maar. Dus verder gaan dan je eigenlijk geleerd hebt. Je eigen niet aan de regels houden, dus er houdt in als je iets leuks tegenkomt. Dat je niet meer op je tijd let, niet meer op je diepte let. Dat kunnen gevaren opleveren. En als je in stromingsgebied gaat, dan moet je een klein beetje kennis hebben van het gebied. Vooral de eerste keren, dat je dus zeer goed oplet. Wat vinden jullie zo leuk aan deze sport duiken? Nou, ik wil graag weten hoe het water eruit ziet onder water. En ja, het lijkt me leuk om te doen. En jij? Ik vind het gewoon leuk. Vind je het ook een beetje eng? Nee. En jij? Als ik naar buiten ga, dan denk ik wel.